Zo zocht de Suzuki-mig eruit. Die liep het op de standaard fruitmig. Ze binnen beide lieken nog 204 mm grut, haar reerde egen en een lichtbruin liefke. Toch is de Suzuki-variant een stuk lastiger. Nou, als een vliegje hoor. Suzuki-vlieg is een vliegje, alleen een heel agressief vliegje. Kijk, wat dat Suzuki-vliegje doet, dat is een heel klein gaatje. Het vrouwtje legt dan larfjes in die druif. Die druif die wordt leeggegeten. Zo simpel is het. Want die larven die hebben eten nodig. En die larfjes die vliegen met een dag of 3, 4 vliegen die weer uit. Met andere woorden, het is een hele snelle cyclus. Dus als ik er nu 100 heb, dan heb ik binnen een week, kan ik er zomaar 1000 hebben. Nou binnen alle druiven van Weskien, maar nog geen 2 weken geleden, moest wienboer Fred Rademaker een grutpad van zijn rispingen voortsmieten. Wij zijn pakweg 70, 80 kilo zijn we kwijtgeraakt. Ja, en ja, dat is all in the game. Een goed bestrijdingsmiddel is er nog net. Wienboeren en fruitkwekers moeten haar fruit zorgvuldig controleren en selecteren. Een soort extra werk. Ja, normaal loop je erheen en zeg je, oh jongens, ja, even proeven. Mag nog wel een dagje. Ja, maar nu ben je veel nauwkeuriger aan het kijken om te kijken van, ja jongens, zitten er geen aangeprikte druiven tussen. Ja, en op het moment dat er een aangeprikte druif en je ruikt eraan, dan ruik je ook de azijnzuur. Ja, dan stinken ze gewoon, die dingen. Nee, maar dan weet je ook van, hé, verdorie, die moet ik isoleren. Ja, dat is lastig. Maar ik hoop dat, doordat ik er heel zorgvuldig mee omgegaan ben, hoop ik dat het van dit plekje af niet zich verspreid heeft. Rademakers had de Suzuki-mig gelukkig voortkregen. Nou de vogels die te druiven op eten nog.